als je iets doet wat niet mag, dan moet je aangepakt worden. Hè? Dan moet je gewoon afgezet worden. Ja. Makkelijk. Wegwijzen van die man. Toch? Ja, nou ja, dat is natuurlijk niet zo mooi. Ja, dan denk je dat hij nou net hierheen moet komen dan. Ik vond het sowieso een overgang van Wassenaar naar Lange Dijk. Maar... Ja, het gaat erom of hij zichzelf daarmee wilde verrijken. En als hij dat bewust gedaan heeft, dan kan dat absoluut niet. Ja, ik bedoel, je moet geen onderscheid maken tussen allerlei soorten mensen. Of je een bouwvakker bent of zoals mijn man zegt een koning of een burgemeester. Je moet gewoon niet graaien. Het is wel erg inhalig. Ja? Ja, dat vind ik wel, ja. Je vindt het inhalig? Ja, nou, met grote letters, ja. Dus. Hij wordt ook graaiburgemeester genoemd, hè? Oh, dat heb ik niet gelezen. Joep van het Hek noemt hem zo. Ja, dat zou best kunnen, ja. Maar er zit wel een grond van waarheid in, ja. Dat had je beter moeten bedenken. Zelf zou ik een streep zetten, ik zou het zo niet doen. Ik ben van oorsprong een bankman en ik weet wat het is om een keer in de fout te gaan. Dat weet ik niet zelf, het is gelukkig niet gebeurd. Ik heb mijn volledige pensioen, maar ik zou dit zo niet gedaan hebben, nee. En dan zeker niet nog burgemeester bij een andere gemeente worden. Weer op zoek naar weer een andere burgemeester dan maar. Ja, toch. Ik stel me eigenlijk beschikbaar. Ja? Ik heb wel zin in een baantje van een dag of twee. Goed, ik ga weer door. Okay. Dank u. Hoi.